Even een andere vraag. Was België eigenlijk voldoende voorbereid voor dit virus? Want ja, met bijna 10.000 doden zijn wij toch wel zwaar getroffen. België was even goed of slecht voorbereid als vele andere landen. Landen in Zuidoost-Azië die SARS hadden meegemaakt in 2003, dat was voor hen de wake-up call. En die hadden zich veel beter voorbereid. Die hadden grotere voorraden van beschermingsmateriaal. Nu, ze hadden ook wel de fabrieken daar om dat beschermingsmateriaal te maken. Dus ze zaten ook wel dichter bij de bron. Die hadden ook meer ziektedetectives die die contact tracing kunnen doen. Een land zoals België heeft er daar ergens 750 van nodig om te kunnen doen wat men in Azië doet. We hadden er 20. Ja, dus dan kan je daar ga je niet ver mee lopen. Dus wanneer je geen strategische voorraden meer hebt, want in 2009, toen ik griepcommissaris was, dan hadden we tientallen miljoenen van die maskers aangekocht en die hadden we in voorraad. Maar wanneer je dat niet hebt en je hebt die ziektedetectives ook niet, dan is het heel moeilijk om een epidemie onder controle te krijgen. Zeker in een dichtbevolkt land als België. In Zweden, 1,5 meter afstand houden, dat is geen probleem. Help, in Noord-Zweden hebben ze ongeveer 1,5 kilometer afstand van elkaar. Dus dat is natuurlijk een stuk makkelijker dan in een dichtbevolkt en verstedelijkt gebied. En dan hebben we ook de pech gehad dat op het compleet slechtste moment, tijdens de krokusvakantie, duizenden mensen naar een gebied zijn geweest waar men op dat moment nog niet wist dat er coronavirus was, maar waar het wel degelijk circuleerde. En dus in ons land is die epidemie niet begonnen met één of een paar gevallen die zich uitbreiden, maar is dat begonnen met duizenden gevallen die zich konden uitbreiden. Dus het potentieel voor een supergrote ramp in ons land, dat was wel degelijk aanwezig. En die supergrote ramp die hebben we wel kunnen vermijden.